overzicht van onze kwartels. Week 4. Vorige week kregen onze Chinese dwergkwartels een nieuw, groter verblijf en sindsdien leven ze vredig samen. Ook vertelde ik dat ons kwartelmannetje elke nacht vaak roept. In dit overzicht vertel ik hoe het deze week is gegaan en zou het houten huisje inmiddels gebruikt worden. Het is soms, sinds het nieuwe verblijf, opgevallen dat ons rustige vrouwtje af en toe vreemd gedrag vertoont. We hebben haar extra in de gaten gehouden en het lijkt erop dat ze soms aanvallen krijgt. Het lijkt wel op een éénpersoons stoeipartij. Daarna gaat ze vaak plat op haar buik liggen, met haar pootjes naar voren uitgestrekt en haar kopje omhoog. Soms schudt ze haar kopje ook heen en weer. Het ziet er naar uit dat ze dit niet bewust doet, maar dat het haar gewoon overkomt. Het doet ons denken aan neurologische schade, al weten we het natuurlijk niet zeker. We maken ons wel zorgen om haar en houden haar daarom goed in de gaten. Dan het houten huisje. We hebben het nu op een andere manier neergezet, zonder dak, zodat het meer open is. Tot onze verrassing is vooral het dominante vrouwtje er af en toe even in geweest voor inspectie. Het lijkt dus langzaam ontdekt te worden. En dan nu iets leuks: ons dominante vrouwtje heeft eindelijk een naam gekregen. We noemen haar Pancake. De naam past eigenlijk perfect bij haar. Een beetje stoer, een beetje eigenwijs, maar toch ook heel lief. En ons andere vrouwtje? Die naam bewaar ik nog even. Tot volgende week. Helaas was het roepen van ons mannetje ook deze week weer elke nacht. Soms wel elk uur in de nacht. We hebben zelfs een paar nachten het raam dicht gehouden, maar ook dat maakte geen verschil. Het blijft dus voorlopig nog even een uitdaging voor onze nachtrust. Zoals je misschien al is opgevallen, heeft ons mannetje een kale rug. Het lijkt erop dat hij veel veren is verloren doordat de kwartels in de ruis zijn. We vinden dan ook dagelijks veel veertjes in het verblijf. Zijn kopje daarentegen ziet er steeds beter uit. Hij heeft inmiddels een prachtig zwart-wit kopje. Dus ondanks de rui zien we dat hij eigenlijk steeds mooier wordt. Dit was week 4 met onze kwartels. We zagen rustige momenten, maar maken ons ook zorgen om ons rustige vrouwtje. Ons mannetje roept nog steeds in de nacht en de rui is duidelijk te zien. Volgende week vertel ik wat we proberen voor stillere nachten en hoor je de naam van ons andere vrouwtje. Tot dan!